Martin Langeveld en ik zit in de publieksevenementen. Waar is dit werk gekozen? Ik vind het leuk om feestjes te geven, hoe groter hoe beter. Afgelopen weekend hebben we hier het Edit Festival gehad, zeg maar voor 10.000 man. En zo doen we heel veel verschillende festivals gedurende het hele jaar. Ja, hoe heeft u dit werk gevonden? Ik zit al heel lang in de evenementen, ook in de verhuur, tenten, podia en dat soort dingen. En eigenlijk sinds een jaar of, nou nu 15 al, ben ik begonnen met feestjes te organiseren. En dat werd steeds groter, tot een 10.000, 15.000 mensen op een dag. Wat zou u doen als dit werk niet beschikbaar zou zijn of als ze dit niet had kunnen worden? Ik kan me haast niet voorstellen dat ik iets anders zou doen. Dit is wel het leukste wat er is, vind ik zelf. Maar dan denk ik dat ik op kantoor zou zitten. Want ik ben ook wel gek op cijfertjes en budgetten bijhouden en dat soort dingen. Dus ik ben bang dat ik dan een kantoorbaan had gehad. Maar dat is gelukkig niet zo ver gekomen. Het is best wel moeilijk werk. Je hebt met heel veel dingen heb je rekening te houden. Als je kijkt naar bijvoorbeeld afgelopen weekend op een dag zelf, dan werken er hier ongeveer 350, 370 mensen. En ook als je 10.000 bezoekers ontvangt, moet je echt met alles rekening houden, dat alles klopt. En daar ben je zeg maar wel een jaar mee bezig om dat allemaal te kunnen voorbereiden. Als een ding kon veranderen, wat zou dat zijn? Nou, dan zou ik wel wat meer mensen erbij willen hebben. Het is nu best wel druk, wat ik al zei. Ik ben maar een paar weken vrij per jaar. En de teams die we hebben bij de verschillende evenementen, die zijn niet al te groot. En ik zou wel wat kennis en wat mensen erbij willen hebben, zodat ik zelf ook wat meer vrije tijd zou kunnen krijgen. Ja, wat valt er tegen aan het werk? Zoals nu, het opruimen. Als je twee weken lang aan het bouwen bent, dan zie je dat een evenement heel mooi gaat worden. En na afloop is iedereen moe, omdat iedereen heel lang heeft gewerkt. En dan moet je alles opruimen. We zijn nu vijf dagen bezig met opruimen. We zijn bijna klaar. En dat is eigenlijk het minst leuke.